ben vandaag in Tsjechië, vlakbij de Skoda-fabriek en ook het Skoda-museum. En hier staan allemaal oude Skoda's, van eigenlijk van oud, de afgelopen 25 jaar ter ere van. 25 jaar samenwerking vandaag tussen Volkswagen en Skoda. Er is een destijds een ommekeer geweest, net na de val van het IJzeren Gordijn. Renault en Volkswagen vochten allebei om een huwelijk met Skoda. Het is Volkswagen geworden en ik loop gewoon even met jullie langs wat... bijzondere dingen eigenlijk. Kijk nou eens deze prachtige oude Felicia. Dit is het model waarmee het begon, zeg ik het goed? Nee, dit is een favoriet. Sorry, ik heb niet zoveel verstand van. Dit is een favoriet. Dat is eigenlijk nog van voor de tijd. Felicia's staan er ook. Verderop staan die. Een paar mooie, snelle race-dondertjes uit dezelfde stal. Octavia RS. Nog een RS, maar dan een generatie later. Of toch nog, ja, ik zie toch wel een Felicia. Ik heb namelijk mee gereden ook straks met een witte Felicia. Dit is de auto waarmee de samenwerking eigenlijk begon. In 1991 kwam die, als ik het goed heb. Getekend door Bertone met heel veel Volkswagen techniek. Aan de binnenkant zie ik allemaal knopjes van Volkswagen. Heel simpel, ik heb er vanmiddag mee gereden, zoals ik al zei. Bijzondere ervaring, het is allemaal geen stuurbekrachtiging. Allemaal heel basic, 68 pk, maar hartstikke leuk om mee te rijden. Gewoon dat je een beetje terug in de tijd gaat. Kijk nou eens wat een prachtige vorm allemaal. Nou, dit is ook wat nieuwe allemaal, een Fabia. Verderop staat een hele mooie gele Felicia. Wat mij betreft is dit toch het origineel van de samenwerking.